de wierook, waar wij zo gul mee zijn in onze liturgie, die staat symbool voor het opstijgen van ons gebed. Zoals de wierook naar boven gaat tijdens de erediensten, zo mag ons gebed ook opstijgen naar God. We hebben ook het gebruik in de kerk dat de gelovigen en dat alle aanwezigen worden bewierookt, van de priester tot en met de gelovigen. Iedereen wordt bewierookt omdat zij op grond van hun doopsel een tempel zijn, een huis zijn waar God mag wonen. En dus elke mens is een heiligdom, christelijk gezien, waar God mag wonen. En dus vandaar dat mensen worden bewierookt. De besprenkeling van de gelovigen met water is een herinnering aan ons doopsel. Het doopsel houdt zowel een genade in als een verantwoordelijkheid. Het is een genade omdat het ons leven verbindt met het lijden, de dood en de verrijzenis van Christus. Doorheen ons doopsel verbinden wij ons leven met het leven van Christus. En dat wordt ons gegeven, gratis en voor niks. Dat is een genade. Tegelijkertijd houdt het ook een verantwoordelijkheid in. Dat wij een leven moeten leiden overeenkomstig ons doopsel. Een goed leven. Een gelovig leven. Een moreel verantwoord leven. De paaskaars in onze paasliturgie symboliseert uiteraard Christus. Het is het licht dat wij aansteken en dat verwijst naar Christus die het licht is. Het licht voor deze wereld en het licht in deze wereld. Hij is het licht dat in de duisternis kwam, hè, zoals Johannes zegt in de proloog van zijn evangelie. Hè. Het licht scheen in de duisternis en dat licht heeft alle mensen verlicht. Dus op die manier symboliseert de paaskaars Christus, maar ook wat hij voor deze wereld heeft betekend. Hij is degene die licht en verlossing heeft gebracht voor de mensen van deze wereld. Licht van Christus. Dat is van levensbelang. Daarin wordt de broederschap waargemaakt. Ik word steeds meer getroffen de laatste jaren. Als ik de confraters hoor zingen, dan denk ik, ja, wij staan hier toch maar samen te zingen. Sommige stokoude mensen, andere jonge, krachtige stemmen. Dat samen zingen, al biddend, dat vind ik bijzonder sterk. Daar vinden we onze identiteit in. Als groep, maar ook voor mezelf. Van dat heb ik altijd gewild. Jongeren vragen me vaak, vindt u dat niet saai? Dan zeg ik, nee, dat vind ik niet saai. En nu hebben we bedacht, ik moet er iets gaan zeggen. Ja, maar daarvoor ben ik gekomen. Voor die stilte, voor dat gebed. Ik vind het belangrijk om contacten te hebben met de mensen die de kerkhangers, dat zijn meestal vast, dat is een vast publiek, iedere zondag. Hè? En we hebben er wel contacten mee, we kennen die mensen, en we spreken over koetjes en kalfjes. En we proberen hun lief en leed te delen. Ik denk wel als christen en als kloosterling zeker. En wie ons daar ook nog het meeste kan bij helpen, zijn onze medebroeders eigenlijk. Om een echt zicht te krijgen op wie bent, of wie je maar bent, of wie je al bent, want dat is ook allemaal zo groeiend en dat is niet allemaal altijd op hetzelfde hoog niveau. Ik denk dat zowel biddend, dus dat is de ontmoeting met de Heer Jezus, als ontmoetend met je medebroeders, het is eigenlijk die twee dimensies die altijd weer toch wel in ons leven toch wel voelbaar aanwezig zijn, dat die je brengen tot een grote zelfkennis. En ook al leven we toch wel in een zekere bescheiden afstandelijkheid, want we zijn medebroeders van elkaar, we zijn geen vrienden van elkaar, we zijn medebroeders en dat is het project, medebroeders zijn van elkaar. Ik denk dat het
dat daar eigenlijk de zelfkennis en het stille dragen van waar de andere nog niet aan toe is. Eigenlijk geeft het eigenlijk een enorme rijkdom in je eigen emoties ook. Om met die diversiteit op een zachtmoedige wijze om te gaan. En zo te komen tot kennis van jezelf, kennis van de anderen. En de anderen kennen mij en ik ken de anderen. En dat wordt na 10 en 20 en 30 en 40 jaar eigenlijk alleen maar schoner. Niet in de appreciatie van wat niet loopt of niet goed loopt, dat niet. Maar toch wel ook in de tolerantie voor de mens die ook zondig is. En ook de zondaar vindt bij Jezus altijd genade en barmhartigheid. En in die zin is het gemeenschappelijk leven een oefening in Gods barmhartigheid. Het kloosterleven is een leerschool, vind ik persoonlijk toch een leerschool, waar je nooit afgestudeerd bent en waar je nooit professor wordt, maar altijd leerling blijft. En dat de Heer Jezus eigenlijk de leraar is en onze enige meester. Wel, we zijn in zekere mate afgezonderd van de wereld, maar we zijn nooit uit de wereld. Het is een vlucht uit datgene van wat mij weghoudt van God. Het is een zich terugtrekken om te kunnen komen tot een grotere verbondenheid met God. Apostolaat heeft meerdere betekenissen. En vanuit de abdij denk ik dat het apostolaat gezien moet worden in zijn eerste betekenis, zoals de apostelen. Dus na de verrijzenis waren de apostelen in gemeenschap bij elkaar en zij bezochten elke dag eensgezind de tempel en zij braken het brood, zo staat het in de handelingen van de apostelen, en zij baden elke dag. En niemand had zijn eigen bezittingen. Dus ze deelden alles samen. Ik denk als Norbertijnen van Tongerlo dat ons eerste apostolaat is. Leven zoals de apostelen. Apostolaat, als we dat woord zo uitspreken, ik gebruik dat nooit. Ik gebruik het woord pastoraal werk. Dat ik dus op een bepaalde manier werkzaam ben bij de mensen. En dat pastoraal werk zit voor mijn part oftewel ingekaderd in de traditionele kerkelijke structuren, meestal de parochies of decanaat of federatie. En anderzijds, want dat is mijn manier van naar de dingen te zien, hè, buiten die structuren, buiten die dingen, kan ik ook heel veel dingen doen die ik ook pastoraal noem, maar die zeker niet die titel dragen en die ik ook niet wil geven. De link met de abdij is dat mijn eigen leefbasis hier is, hè. Ik woon hier, ik mag hier leven, ik mag hier bidden, ik mag hier medebroeders ontmoeten, ik mag met hen samenleven. En dat is eigenlijk de startbasis van waaruit dat je leeft. Hè. De ontmoeting met de mensen is belangrijk als wederzijdse bemoediging. Hè. Mensen komen hier om aan te sluiten bij de liturgie, om andere redenen, om de sacramenten te ontvangen, het sacrament van de verzoening, om een gesprek te hebben. Dus zij zoeken hier kracht voor hun geestelijk leven, voor hun gelovig leven. Maar ook voor de gemeenschap is het een belangrijk gegeven, omdat het ook ons bemoedigt in onze levenswijze. Het bevestigt ook dat wij iets te bieden hebben en een betekenis hebben voor de mens. Dus het wederzijdse contact is een vorm van wederzijdse bemoediging en een wederzijds geschenk dat je aan elkaar geeft. Er komen heel wat mensen bij ons hier over de vloer, komen langs in de abdij. Ik denk dat ze zich in eerste instantie aangetrokken voelen door de schoonheid van de omgeving en de rust die de omgeving hier uitstraalt. Maar eenmaal dat ze hier zijn, denk ik dat ze zich ook wel aangesproken voelen door de religieuze atmosfeer die hier hangt. Ze vinden een kerk waar die open is, waar men binnen kan gaan, waar men even kan vertoeven en eventueel tot gebed komen. Ik denk dat ze hier ook een centrum van religieus leven aantreffen.
Een biddende gemeenschap, een liturgievierende gemeenschap, waaraan men kan participeren. Waar men niet alleen maar als toeschouwer naar kijkt, maar waar men ook aan kan deelnemen. Ik ben zeer blij dat we die dienst kunnen geven aan de mensen. En dat het ook, voor mij is dat heel belangrijk, dat dat ook open mag zijn. Er wordt niet aan de mensen gevraagd van, zijde jij katholiek of zijde jij niet katholiek, zijde jij homofiel of zijde jij hetero, of zijde jij dit, zijde jij getrouwd of zijde jij gescheiden. Dat heeft uiteindelijk geen belang. Onze lieve Heer vroeg dat ook niet. Die kwam mensen tegemoet en die probeerde die mensen graag te zien. Punt. Hij zegt, we zijn toch in deze hectische maatschappij een punt van rust, waar mensen tot zichzelf kunnen komen. Of... Ondanks als ik nog, was er een gezinnetje met twee kindjes en één kindje was geboren met een beperking. En er zullen misschien wel zoveel mensen zo een keer een verhaal doen bij u. En zeg gewoon eens, ik kan een keer iets vertellen over ons gezin en hoe dat wij nu als jong koppel, nu met onze twee kindjes eigenlijk, dat ons leven zo veranderd heeft, mag ik dat allemaal een keer vertellen. Ik zeg, zeker moet ik. Die ontmoetingen zijn toch soms zo bijzonder.